Vandaag praten wij over COVID-19 en een beetje over het vaccineren. We hebben te gast in de studio Rudy Dwarkasing, hij is psychiater, maar hij is ook medisch directeur bij het PCS. En dan hebben we de kinderarts, de heer Norindo Klooft. En in onze tweede blok praten we met de korpschef van KPS, de heer Roberto Prade. Want als we de beelden mogen geloven, welke zijn uitgelekt vanuit de detentie, dan merken we dat een paar gedetineerden aangeven dat het niet zo goed gaat met betrekking tot de COVID-zorg, om het maar zo te noemen, binnen de detentie. Maar goed, zover zijn we nog niet. Wij praten eerst met onze eerste gasten in de studio. Heren, goedemorgen als ik het zo mag zeggen. Goedemorgen. Welkom in Mamant in Taki. Dank u. We willen beginnen met de heer Dwarkasing. De heer Dwarkasing, u bent psychiater. En als we denken aan COVID-19, we denken aan uw vakgebied, dan horen we vaker mensen aangeven met betrekking tot de COVID-maatregelen en protocollen die zijn uitgerold. Waar mensen aangeven dat ze depressief worden, dat ze een beetje angstig worden van alle berichtgeving met betrekking tot COVID-19. Hoe heeft u dat tot op dit moment ervaren? Nou, laat me dit ervan zeggen als inleiding. Het is langer dan een jaar dat we in deze abnormale situatie verkeren. Het heeft een impact op iedereen. Iedereen. Allerlei beperkende maatregelen, de angst dat je besmet kan raken, het verlies van dierbaren. Het is een abnormale situatie. En het duurt langer dan een jaar nu. Dat zal zijn impact hebben op de mentale gezondheidszorg van mensen zelf. En dat zien we ook. Dan laten we dat onderscheid maken in twee groepen. Mensen die al voor begin van die COVID-pandemie al psychische problemen hadden. Mensen met een depressie, angststoornis, etc. Daar zijn dingen erger gaan worden. Maar dan heb je nog die tweede groep van mensen die in principe daarvoor niks hadden, ja, niks noemenswaardigs. En door deze hele situatie, door deze abnormale situatie, zijn gaan reageren met een depressie of angststoornis of zelfs PTSS, etc. Dus dat is de nieuwe groep die erbij is gekomen. Heerst er een bepaalde druk op de mentale zorg? Jawel, je merkt het steeds weer in de praktijk. Ook in je sociaal leven. Als er wordt veel gebeld tegenwoordig, er wordt veel gebruik gemaakt van alle social media. Dat doen we ook op de polykliniek, zoveel als mogelijk. Je merkt het bij de mensen. Ook op jezelf. Hè? Waar je gewend was een normaal sociaal leven te hebben en iedereen doet zijn ding. En je gaat nog een beetje daar praten met vrienden en je bent daar, je gaat voetballen. Het kan niet meer. Dus als persoon, het heeft ook op mij een enorme impact. Wat zal het nog meer hebben op mensen die heel erg kwetsbaar zijn? Ja. En daar gaat het uiteindelijk om. Die kwetsbaren die we noemen het met een duur woord, een predispositie hebben voor het ontwikkelen van een aantal psychische stoornissen. Ga maar na wat voor impact dat zal hebben. Wat zijn de meest voorkomende klachten tot op dit moment? Kijk, dat kan variëren. Dat varieert nog wel eens hoor. Mensen kunnen daar heel erg depressief van worden. Mensen kunnen angstklachten gaan ontwikkelen. Heel erg veel angstklachten gaan ontwikkelen. We noemen het de paniekstoornissen, hè? Wat we vroeger noemden hyperventilatie. Maar een aantal mensen hebben ook een posttraumatische stressstoornis ontwikkeld. Ga maar na. Maar wat ook speelt nu bij deze groep van mensen, de hoeveelheid aan informatie wat niet juist is. Ze raken een beetje confused door wat officiële, laten we zeggen, berichtgeving is. En officieel is het ministerie, de regering, maar ook van de PAHO, WHO. En dan heb je nou die hele grote groep bunch aan nepnieuws. Ja. Men raakt ook een stukje confused daarin. En dat leidt tot allerlei klachten. Maar ook, ga maar na hoeveel mensen we hebben moeten verliezen tijdens deze pandemie. En dat gaat nog door. En zelfs in verhoogde mate de afgelopen weken. Iedereen verliest een dierbare. Iedereen kent wel iemand die heel erg ziek is opgenomen. U kent de taferelen tegenwoordig. Ziekenhuizen overvol, etcetera, etcetera. Dus dat heeft een enorme impact. En mensen ontwikkelen zelfs een posttraumatische stressstoornis. En dat wil ik zeker benadrukken.
Een andere groep die we zeker hier moeten bespreken, dat zijn de mensen die in die hulpverlening zitten. Dat is een behoorlijke groep die direct in contact is met die patiëntenzorg van COVID-positieve patiënten. Het is niet makkelijk. Kijk, iedereen verschilt nou. De een reageert er anders, die gaat er anders mee om. Maar het heeft een enorme impact op onze zorgverleners, onze hulpverleners die in die eerste lijn zitten. Ja. En dan moet u zich dat niet alleen maar voorstellen dat het gaat om artsen en verpleegkundigen. Nee, want we hebben nog meer mensen die in die eerste lijn zijn. Ambulancechauffeurs. Alle huishoudelijk personeel wat op die afdeling is, wat ook gedaan moet worden. Mensen van de apotheek. Het heeft een enorme impact. We zijn nu bezig dat in kaart te brengen. Een assistent van mijn opleiding moet volgende maand afstuderen. We doen grootscheeps onderzoek naar de zorgverleners om te kijken met welke klachten ze te kampen hebben. En daaruit, zodra we de gegevens over 2 weken hebben, dan kan er een stukje gericht beleid ontwikkeld worden. Want ik pleit er wel voor dat deze mensen op een behoorlijk professionele manier opgevangen moeten worden. Ja. Dan hebben we dat gehoord, heer Dwarkasing. Ik wil bij vermelden dat u in de gelegenheid bent om vragen te stellen. En u kunt bellen naar het nummer 52 16 21 521621. We gaan naar de heer Kloof. Kinderarts, toen de heer Dwarkasing bezig was, zag ik u beamen met een lichte knik. Is de zorg, laat me het anders stellen, u bent bezig vanuit uw expertise, discipline met kinderen. Hoe is het daar gesteld? Dat we zo beginnen. Kinderen hebben, ten eerste wil ik zeggen dat ik God dankbaar ben dat kinderen niet ziek worden door het COVID-virus. Want als we nu al volwassenen hadden die kwamen te overlijden en dan nog kinderen. Dat zou een hele droevige periode worden ik denk voor de hele wereld. En wat we hebben gezien sinds de afgelopen periode is dat sinds het aantreden van COVID, dat kinderen wel besmet raken, maar dat ze niet al zoveel klachten krijgen van COVID. En we hadden de berichtgeving vanuit Brazilië gevolgd dat er een heleboel kinderen ziek zouden zijn en dood zouden zijn gegaan. En we volgen, we testen alle kinderen. In de AZP hebben we een COVID-unit. En alle kinderen met luchtwegklachten, die testen we. En het aantal kinderen dat vanaf het aantreden tot nu toe positief is geweest, dat is dus niet zieke kinderen, over het algemeen, is tot april 2021 is 523. Dus 523 kinderen zijn tot april positief bevonden. En het aantal dat we hebben moeten opnemen in een ziekenhuis, omdat ze ziek zijn, is ongeveer 4 geweest. 4? 4. En dan gaat het meer om, het zijn 2 groepen. Een 16-jarige die echt full-blown COVID had en op de intensive care moet worden opgenomen. En je hebt baby's die ja, COVID-positief waren, maar later blijkt ook wel andere griepvirusjes hadden. Ja. En het beeld dat ze hadden paste eerder bij een griepvirus dan bij echt het COVID-beeld. Dus we zijn heel dankbaar dat het toch wel mild is geweest. Maar wat we wel zien, dat is dus de andere kant, is dat door noem maar op, dokter gaf het al eerder aan, dat je behalve de rechtstreekse effecten van COVID ook nog zit in de economische crisis in het land. En dan zien we dat de stress op ouders eigenlijk alleen maar toeneemt. Kinderen gaan niet naar school. Dus kindermishandeling, verwaarlozing, kinderen met ondervoeding. Dus dat zijn allemaal indirecte dingen. Bij de lockdown gaan ouders minder makkelijk op straat om hulp te zoeken. Dus dan krijg je ook dat ouders te laat komen met kinderen en dat kinderen in één geval zelfs dood binnen zijn gebracht. Dat zijn allemaal de indirecte gevolgen van COVID. En voor kinderen, dat telt ook even zwaar. Ja. Straks gaan we er dieper op in, heer Kloof. We hebben berichtgeving vanuit het buitenland gevolgd met betrekking tot het testen, dus zeg maar de zogenaamde coronaneustest. En dat er nogal klachten zijn en dat die test
Althans, dat die stokjes te diep worden gestoken in die kinderen hun neuzen. Hoe is het in Suriname? Hoe heeft u dat op dit moment ervaren? Want in het buitenland geeft men aan, waarom van die lange stokjes? Je kan ook van die korte stokjes gebruiken die zeer effectief zijn als we praten over een uitslag van een coronatest. Ja. Hoe is het in Suriname gesteld? Voor kinderen, want daar wil ik wel op... Ja, kinderen. Voor kinderen hebben we dat specifiek. Voor kinderen is het zo dat we weten dat kinderen niet ziek worden. Okay. Niet ernstig ziek. Dus de enige kinderen die wij testen, dat zijn de kinderen waarvan we moeten weten van oké, is het positief of niet, zodat het invloed heeft op het beleid. Want als hij positief is, gaat hij dus naar een bepaalde unit. Als hij negatief is, gaat hij naar een andere unit. Dus we wegen altijd heel goed af. De voordelen en de nadelen. En een kind dat niet ziek is en bijvoorbeeld thuis is, oma, opa, mama, papa zijn positief. Dan zeg ik, dat kind hoef ik niet te testen. Omdat het geen invloed gaat hebben. Okay. En de nadelen, namelijk een kind vasthouden. Zo'n lange stok. Erin, het is een trauma voor dat kind. En eigenlijk ga je er niets mee doen. Dan zeg je, oké, je mag bij mama en papa blijven. Ja. Dus we testen heel hoogdrempelig de kinderen. En daar hebben we een landelijk protocol voor. Waarbij er beslisbomen zijn, waarbij je dus eigenlijk alleen test. Als je het kind wil opnemen, als je zuurstof wil geven, dan is het wel belangrijk om te weten, hey, in welke unit moet zo'n kind terechtkomen. Ja. Heer Dwarkasing, de kindertjes die houden een trauma van over als ze worden getest, waarbij ze worden vastgehouden enzovoort. Hoe kunnen we dat plaatsen? Dat is sowieso. Ik bedoel, dat kind heeft zo'n ervaart dat als zo traumatisch. Want dat kind weet vaak niet wat er gebeurt en waarom die stok nou zo diep in die neus moet gaan. Die snappen het niet. En dat geeft deze reacties. In aanvulling op wat collega Kloof zegt. Kijk, we zijn langer dan een jaar nu. We zijn het tweede jaar ingegaan. Deel het op in groepen. Ook die kinderen kunnen niet meer naar school. Ze kunnen hun matties niet ontmoeten. Ze kunnen hun tori niet praten. Ze kunnen hun kattenkwaad niet uithalen. Dat sociale van dat fysieke, dat schoolgebeuren, is er niet. Ze zitten maar thuis te zitten met alle gevolgen van dien. Dan heb je dan die categorie van die jongere kinderen. Dan heb je de adolescenten die hun kiek willen nemen, s'avonds een beetje gaan chillen en weet ik veel wat nog meer. Dat is er ook niet. In ieder geval niet meer als voorheen. Vergeet niet, laat die arbeidsproductieve groep vooralsnog even, daar praten we straks over. Maar onze oudjes, die kunnen niet naar de kerk, die kunnen niet naar de moskee, die kunnen niet naar de mandir. Die kunnen niet naar een andere tante die overleden is. Je weet dat sociaal gevoel is er heel erg bij ons. En vooral in die oudere groep. Ze ontberen dat. Kinderen komen ook niet eens meer op bezoek. Kleinkinderen komen ook niet eens meer op bezoek. Ze raken geïsoleerd. Wat denk je dat er zal gaan gebeuren? Dit geeft allerlei vervelende psychische reacties. En daar moeten we zeker rekening mee houden in onze samenleving. Meneer Kloof, u had het zo even over dat gedeelte en de heer Dwarkasing heeft dat ook aangehaald. Dat gedeelte van de school die komt weg te vallen. Ik kan me nog heugen dat mijn neefje, mijn zus vroeg van, mama, wanneer mag ik weer naar school om je vrouw te zien? Als ik goed naar heb geluisterd, zegt u luister nou, 523 kinderen zijn besmet geraakt met het virus en er zijn maar 4 kinderen opgenomen als zodanig. Als u met deze cijfers, kijk naar deze cijfers en met de informatie welke u heeft, kunnen we stellen dat het nu wel tijd is om te kijken naar de protocollen voor het onderwijs om de schooldeuren weer open te stellen? Ik vind het een heel mooie vraag. Maar we moeten wel beseffen, de school is één onderdeel, maar we hebben daar omheen nog een context. Ja. En die context is dat momenteel Suriname in code zwart zit. De context is dat momenteel... Heel even. Is dat echt zo dat we in code zwart zijn? Volgens de berichtgevingen die ik volg, volgens de situatie die momenteel op de SCH is, volgens de capaciteit van de intensive care bedden, de infectiegevaar is gewoon heel erg groot. Dus de kinderen lopen niet zo'n gevaar, maar die kinderen moeten naar school gebracht worden. Ja, ja. De juffen zijn allemaal daar. Ja. Weet je, dus ik denk dat we nu even moeten volhouden.
totdat we de COVID-infectie, de pandemie, eigenlijk een beetje onder controle is in Suriname. En dan pas kunnen we gaan kijken hoe we veilig de scholen weer kunnen openen. Ja. Maar als dat moment is aangebroken, ben ik niet heel huiverig of weet je, want de data hebben we. De protocollen die zijn er eigenlijk al, die moeten worden aangescherpt. En dan kunnen we kijken hoe we veilig de scholen weer kunnen openen. Met name voor de volwassenen, voor de schoonmaaksters, voor de mensen die leven, die kinderen brengen en komen halen. De schoolbussen. Er zit veel meer achter dan alleen scholen open. Ja, precies. Aan de andere kant, en dan zitten we nog even met dat gedeelte van, ja, om het maar zo te noemen, die spin-off die er ontstaat met betrekking tot ouders, leerkrachten en interieurverzorgers enzovoort, de hele keten. En aan de andere kant zitten we nog even met de wijze met betrekking tot, ja, we hebben het, die woorden zijn gevallen, trauma, stress, financiële, economische situatie, de situatie die nijpend wordt voor ieder. Maar aan de andere kant hebben we COVID-protocollen, er zijn COVID-maatregelen, je hebt een beetje informatie vanuit de overheid, vanuit de media. Maar dan nog zien we dat de cijfers nog steeds blijven toenemen. De COVID-positieve gevallen blijven nog steeds toenemen. Dus dan rijst mij de vraag, waar schiet het tekort? Ik denk dat er verschillende factoren daaraan verbonden zijn. Eén is natuurlijk de vaccinatiegraad van Suriname. Volgens de berichtgeving was het 7%. En er is nog veel meer nodig om te zorgen dat het merendeel van de bevolking gevaccineerd is. Waardoor minder mensen op de intensive care terechtkomen. Ja. Ten tweede is, we zijn allemaal mensen. En we hebben allemaal een noodzaak om sociaal met elkaar verbonden te zijn. En we zijn nu al bijna richting een jaar en ja, zoveel 13, maanden. Ongeveer 13 moeten we, weet je. Dus men is niet meer geneigd, braaf, de regels te volgen, braaf, weet je, niet samen te komen. Dus je hebt men zegt bijvoorbeeld lockdown, maar als je gaat kijken, dan zie je mensen gewoon, weet je, op de hoeken staan, gewoon hun activiteit. En weet je, persoonlijk neem ik het niet kwalijk, het is lang geweest. Het is bijna niet meer vol te houden. Weet je, men mist dat contact. En ten derde deze varianten, want er zijn dus de Manaus variant en binnenkort, wie weet, ook de Indiase variant. Die besmettingsgraad, of die R van ze, het aantal mensen dat één persoon kan besmetten, is veel groter. Dus één persoon besmet veel meer mensen dan de eerste COVID die we hadden. Ja, wat we echt moeten vergelijking moeten maken. We hebben de eerste golf gehad in Suriname, de tweede golf en nu de derde. En we zien dat het razendsnel gaat. Het gaat veel sneller en behalve dat zien we ook dat veel jongere mensen heel erg ziek worden en zelfs komen te overlijden op onze intensive care. Dus ja, zaak dat we waakzaam moeten zijn als gemeenschap. Ik wil het zelf ietsje scherper stellen. Ik zou zeggen, weet je, vaccineren. Ja. Vaccineren, waardoor je in ieder geval ervoor zorgt dat jij als mama, jij als papa, dat uw kinderen niet zonder ouders opgroeien. Dat je niet in de intensive care terechtkomt, dat je niet doodgaat. Ja. Die kans wordt verkleind. Ja. En dat moeten we met z'n allen nu, moeten gewoon een duidelijk pad opslaan van luister, vaccineren. Dat is de enige manier hoe we, weet je, het een beetje kunnen remmen en eerder naar, tussen haakjes, normaal kunnen teruggaan. Ja. Een ander zeg maar, desinformatie met betrekking tot het vaccineren kinderarts heeft meer te maken met, ja, als ik gevaccineerd ben, waarom moet ik nog met een mondkap rondlopen? Ja, waarom moet ik nog zoveel regels in acht nemen als ik al geïnfecteerd ben? Als gevaccineerd ben. Ja. Waarom zou ik dat moeten doen? Kunt u daarop inspelen? Dat is een heel goede vraag. Dus COVID is een vrij jonge ziekte, is niet zo lang terug ontstaan. En de informatie verandert dagelijks. Er zijn onderzoekingen gaande. Dus de nieuwe informatie, die bijvoorbeeld, er kan morgen al meer informatie zijn. Ik heb deze week nog gelezen dat Amerika zegt, oké,
hebben een bepaald deel van de bevolking gevaccineerd. Ja. Zoveel niet meer Mondkap met- hoeft niet meer. Ja, klopt. Weet je, dus er zijn protocollen, er is informatie waarbij dus wordt aangetoond van luister, als je gevaccineerd bent, dan is de kans dat je op de intensive care terechtkomt, de kans dat je doodgaat, die verlaagt. Maar de kans dat je het virus kan overdragen, dat bekijken ze nog. En dat is niet 100% dat je het niet kan overdragen. Dus daarom alhoewel ik gevaccineerd ben, draag ik een mondkap. Want als bijvoorbeeld u niet gevaccineerd bent en ik draag geen mondkap en ja, ik word er niet ziek van, maar dan besmet ik u en u wordt wel zieker van. Dus het gaat nog steeds om die bescherming. Bescherming, ja. Maar als we in een ruimte zitten, ik ben gevaccineerd, u bent gevaccineerd, dan kunnen we overleggen en zeggen van luister, dan kunnen we zonder mondkap doen. Want dan maakt het in principe niet uit. Maar als je in de buurt van, ik zeg maar wat, oudjes bent en noem maar op, al ben je gevaccineerd, dat wil zeggen, jij gaat niet dood door het virus. Maar er is een kleine kans dat je het wel kan overdragen Ja, aan de aan kwetsbare kwetsbaren. groepen. Ja, Klopt. Heer, vandaar. oké, we hebben een beller aan de lijn. Goedemorgen, mevrouw. Goedemorgen, u bent erin. Ik heb zo snel een vraag. Ja. Die mensen die al gevaccineerd zijn, kunnen ze nog bloeddonoren worden? Bloeddonoren worden. Is dat de vraag? Ja. Oké, mag ik uw naam alstublieft? Mijn naam is Marcus. Artes, zei u? Marcus. Oh, Martes, oké. Ja. Bedankt, heer Marcus. Ja, oké. Ja, we hebben een vraag. De vraag is, als ik COVID geïnfecteerd ben, kan het nog bloeddonor worden? U? Nou, daar weet ik het antwoord niet op. Het is niet mijn Dat is ook verantwoordelijkheidsgebied. niet, oké. Oké, maar nee, maar heer Marcus, ik kan u meegeven dat we van de nieuwsdienst dan zeg maar verder erop in zullen voortborduren. Want dat is nogal een belangrijke vraag. Van als ik COVID geïnfecteerd ben, kan ik nog steeds bloeddonor. We nemen deze vraag zeker mee, heer Marcus. De kinderarts was gestopt bij dat gedeelte van als ik gevaccineerd ben, waarom zou ik nog de Mohana-regels moeten toepassen? We weten dat PCS onlangs een tijdje geleden is gestart met een vaccinatie-prikpunt. Heer Dwarkasing, hoe verloopt het tot op dit moment? Nou, heel erg goed. Ongeveer 2,5 maand terug hebben we dat in overleg met het ministerie opgestart. Was primair bedoeld voor mijn eigen personeel. We hebben iets van 490 mensen. En gaandeweg was de behoefte er vanuit de bevolking en we hebben erop ingespeeld. Heel erg goed. We hebben in het afgelopen weekend ook gewerkt, zaterdag en zondag. En dan kan ik u van de afgelopen week wat aantallen geven, rond de 800 en 900 mensen die we hebben gevaccineerd. Maar er is nu een andere regel dat wij alleen de tweede prik mogen toedienen vanaf gisteren. En dan is dat nogal minder, vele malen minder nu. Maar we hebben in de afgelopen 2,5 maand aardig wat mensen gevaccineerd. Over de vloer gaat. Ja. Is het zo dat mensen bijvoorbeeld nog steeds, of althans heeft u dat gemerkt, dat bijvoorbeeld de mensen hun eerste prik hebben gehad, maar bij hun tweede prikje dat ze een beetje twijfelen en zich afvragen van hey, moet ik dat nog doen, moet ik dat nog nemen of niet? Heeft u dat toevallig meegemaakt? Nee. Degenen die hun eerste prik al hebben genomen, die zijn vastberaden om hun tweede te nemen. Wat ik wel in de afgelopen 3-4 weken heb gemerkt, dat de vraag naar hun eerste prik heel erg groot is. Je ziet drommen mensen soms. We hebben mensen moeten wegsturen vorige week die niet voldoen aan de criteria nog om gevaccineerd te worden. Ja. Maar persoonlijk, en ik praat wel met de mensen die daar komen, heb ik wel gemerkt dat de animo, laat me zeggen, is gaan toenemen om te vaccineren. En ik denk dat dat komt vanwege meerdere redenen. 1, men ziet het resultaat in andere landen van vaccinatie. Maar 2, die dreiging die er hier is. En dat is een hele goede zaak uiteindelijk hoor. Ja. Een van de dreigingen is dat veel meer mensen komen te sterven. Ja. Ja. Om even weer te praten over het mentale gedeelte. U bent niet echt hier om te praten over PCS, maar we komen er niet onderuit. U bent de medisch directeur van PCS. Hoe staat het met PCS op het gebied van de mentale zorg? Kijk, onze dienstverlening, zij het een beetje op een andere manier, gaat gewoon door. Als er dringend iemand vanuit de eerste lijn, vanuit de huisarts is verwezen,
die zorg blijven leveren. We maken veel meer gebruik van andere communicatiemiddelen. Van Zoom tot videobellen en bellen, noem maar. Daar maken we ook gebruik van. Wat we nu bezig zijn te doen, dat is één, op zeer korte termijn. We gaan een programma voor mensen met psychische klachten in de zorgverlening voor AZP. Gaan we, ik denk deze week al oppakken hoor. Ik heb daar een aantal collega's gevraagd, die gaan het oppakken. We zijn bezig een telefonische hulplijn op te zetten. Het zou in principe de vorige week al in gebruik worden genomen. En dat is gedaan op basis van een verzoek van de minister. En wat technische dingen moeten nog, telefoonlijnen en zo. Maar we willen daarmee die bevolking de gelegenheid geven om rechtstreeks te praten over hun probleem. Die interactie. En als het, hou mij dat ten goede hoor, als het goed is, de technische dingen operationeel zijn, projecten zijn geschreven, de wensing is er al. En dan gaan we aan de slag. Dan kan, laten we zeggen de bevolking. Mag ik u heel even onderbreken, heer Dwarkasing? We hebben een beller aan de lijn. Goedemorgen, Mantintaki, live. Mag ik uw naam alstublieft alvorens u vraag stelt? Ja, hallo? Ja. Ja, mag ik uw naam alstublieft alvorens Mevrouw Lisette. Oké. Uw vraag alstublieft? Verandert dat vaccin de DNA van de mens? Want dat wordt gezegd, er vindt een soort manipulatie plaats in de DNA. Pardon hoor mevrouw, ik moet u even onderbreken. De technische dienst, ik heb weinig volume in de studio. Kunt u me alsjeblieft assisteren? Ik kan die vraag niet goed volgen. Ja mevrouw, nog eens een keertje uw vraag. Sorry hoor. Vindt er een verandering plaats in de DNA van de mens? Want men zegt er vindt een soort manipulatie plaats in de DNA. Als een persoon COVID besmet is geworden? Ja? Oké. Als je gevaccineerd wordt. Ja. Of als je gevaccineerd bent? Ja, als dat vaccin ook dat teweeg brengt in het lichaam. Oké, hartstikke bedankt. U krijgt het antwoord zo direct. Nou, ik hoop dat er antwoord hier kan komen. Kinderarts? Ja. Ik volg wel alle fake news om te weten wat speelt. Ja. En de vele berichten die worden rondgestuurd, dit is eigenlijk een van de meest rondgestuurde berichten, dat je DNA veranderd wordt. Maar ik moet helaas zeggen dat dat niet het geval is. En dat bij bepaalde type vaccinatie, dat die wel met een stuk wat ze noemen RNA werken. En dat gaat met name om de Amerikaanse vaccinatie, de Pfizer. Die werkt met mRNA. Maar de vaccinatie die we in Suriname gebruiken, dat is op de oude manier ontwikkeld, waar het eigenlijk al honderden jaren vaccinaties worden ontwikkeld. En het is dus door middel van een dood virus. Dus die AstraZeneca werkt niet met mRNA-techniek. Die werkt gewoon met het oude, vertrouwde. Vooral als kinderarts, ik vaccineer kinderen bijna de hele dag. Dat is een vertrouwde techniek. Maar die andere, die werkt volgens mRNA en die verandert niet het DNA van de persoon die het krijgt. Maar voor Suriname is dat nu niet ter sprake. Wij hebben de AstraZeneca en die werkt volgens de oude manier. Oké, hartstikke bedankt. We hebben dokter Ashraf aan de telefoon en ze wil graag antwoord geven op de vraag van de heer Merkus, die zich afvroeg van als je gevaccineerd bent, als je nog steeds bloeddonor kan zijn. Mevrouw dokter Ashraf, goedemorgen, u bent erin. Ja, goedemorgen. Ik hoorde de vraag van een beller. Ja. Het is zo dat als men gevaccineerd is, men wel bloeddonor kan worden. Alleen is het zo dat men liefst na 2 weken en de Rode Kruis handhaaft na 4 weken mag men weer doneren. Oké, dus er is geen obstakel, zeg maar, als een persoon gevaccineerd is tegen COVID-19, dat die geen bloeddonors meer zou hoeven te zijn. Nee, er is geen obstakel. Men kan bloeddonor blijven en of worden. Oké, hartstikke bedankt. Ja hoor, graag gedaan. Ja, en ik hoop dat de heer Marcus bevredigend is dat hij een bevredigend antwoord heeft gekregen met betrekking tot zijn vraag als een COVID, als iemand is gevaccineerd tegen COVID-19,
als die nog steeds bloeddonor zou kunnen zijn. En volgens dokter Ashraf is dat geen probleem. Als je bij wijze van spreken vandaag gevaccineerd bent, moet je even 4 weken wachten, een maandje, zodat je weer bloed kan doneren aan de bloedbank van Suriname. We hebben een beller aan de telefoon. Goedemorgen, u bent erin. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen mevrouw. Mag ik uw naam alstublieft? Gerda. Mevrouw Gerda, ja. Ja. Ik heb 2 vragen voor de doktoren. Er zijn geruchten doen ronde dat in dat vaccin kankerverwekkende stoffen zitten en iets van magnetisme. Klopt dat? En uw tweede vraag? En ik wil ook mijn complimenten geven aan PCS. Het is goed georganiseerd. Ik ben daar gevaccineerd. Dr. Duarte Singh, big up. Ja? Oké, dank u wel. Die organisatie is heel goed, wordt op je gemak gesteld, weet je, want ik was ook bang, hè. Maar ik ben geweest en het was niks. Ik heb het prikje gekregen en ik heb niks gevoeld, dus ik wacht op mijn tweede. PCS, het is goed georganiseerd. Oké, mevrouw Gerda. Oké, dank u voor de bijdrage. Voor jullie, doei. Ja, om eerst te beginnen met de complimenten naar de richting naar het adres van PCS. Heer Dwarka-team, u en uw team die doen goed werk. Stellen mensen op hun gemak, stellen mensen rustig met betrekking tot het vaccineren enzovoort. En althans, dat hadden we ook begrepen in het journaal hoor. Dat een heleboel mensen die aangaven dat het goed is georganiseerd en dat PCS zo door moet gaan. Om even te voortborduren op de vraag met betrekking tot die geruchtenmachine, want met betrekking tot COVID is die geruchtenmachine heel actief. Ik zag ook zo'n filmpje langskomen waarbij iemand gevaccineerd is geworden en de persoon zette een stukje magneet op de plek waar die ingeënt is geworden en je zag dat het bleef hangen. Ja. Er wordt gesteld dat er in de vaccin een bepaald middel is die magnetische apparatuurspullen kan vasthouden. In hoeverre is dat waar? Mij niet bekend. Ja, ik heb deze filmpjes ook rond zien gaan en mevrouw en ik hebben een experiment gedaan. En we hebben blijkt dat als je een muntje neemt en het dus gewoon goed wrijft, dat hij magnetisch wordt. Dus wij hebben dan een muntje genomen en gewoon een willekeurige arm gezet. En bleek dat het dus ook bleef plakken. Dus weet je wat ik zeg is, als je iets wrijft, het bepaalde eigenschappen ontwikkelt en dat het gewoon plakt aan jouw lichaam. Je kan het thuis ook gewoon proberen. Ja. Ik heb alle filmpjes gezien, ik heb al die dingen gezien. Ik zeg, laten we het experimenteren gewoon. En dan zie je dat... Dus dit heeft niets te maken met het vaccin? Het plakt ook aan een arm waar ik geen vaccin heb gehad. Dat zeg ik. Ja. We hebben in het programma Achter het Nieuws hebben we dit ook aan de orde gesteld. En de heer Herman Genty, directeur medische zending, die is ook ingegaan hierop. En die zegt, luister nou, mensen hebben van nature een bepaald magnetisch veld. En het kan zijn, bij andere mensen is het sterk ontwikkeld, bij anderen niet. Dus het kan zijn dat bij iemand waarbij het sterk is ontwikkeld in de linkerarm, dat er een muntje, noem maar op, kan vast blijven hangen. Dat kan. Maar dat heeft nu niet echt iets zeer te maken met het vaccin en het vaccineren. Dat wist hij wel te ontkennen. En hij gaf ook aan dat het soms ook is dat mensen een bepaalde elektrische spanning hebben in hun lichaam. En dat merk je dat bijvoorbeeld wanneer je dicht bij iemand bent, dat gewoon je hartjes beginnen te staan enzovoort. Dus het zijn allemaal van de zaken die wel voorkomen bij de mens. Bij de ene is het sterk ontwikkeld, bij de andere niet. Maar hij wist te ontkennen dat het niets te maken heeft met het vaccin en met het vaccineren. En om dat te bevestigen, als zo iemand dan een muntje ook aan de andere hand zet, of aan het bovenbeen of aan een enkel zet, dan gaat het daar ook plakken. Ja. En dat experiment heb ik zelf gedaan, want ik wilde weten, is dat waar of is het niet waar? Ja. Om even door te gaan met de heer Dwarka-Singh. Heer Dwarka-Singh, we hebben het gehad over dat gedeelte met betrekking tot de vaccinatiecampagne bij de PCS, want het gaat over de mentale zorg. En om te gaan richting het einde van het gesprek. Ik heb de informatie dat er een paar
een paar cliënten bij u geïnfecteerd waren geraakt. En dat het een unicum was voor PCS, want de verpleegkundigen die hebben het zelf aangepakt en hebben er zelf ervoor gezorgd dat de zorg op een adequate niveau is geschied. In hoeverre klopt die informatie? Nee, die informatie klopt. Laat mij u ook een beeld geven. De eerste golf is vlekkeloos bij ons verlopen. U weet, of u weet het misschien niet, we hebben een 220, 230 chronische patiënten. Die daar blijven al 20 jaar, 30 jaar en soms langer ook. Ja. Het is een verblijfsafdeling. In de eerste golf, tijdens de eerste golf hebben we geen positieve patiënten gehad. In die tweede hebben we een 4-tal gehad. We hebben het zelf opgevangen. Er was 1 patiënt naar Wanica, heb ik begrepen. We hebben het zelf opgevangen met onze eigen verpleegkundigen op een hele correcte manier, protocolair. Maar deze derde golf hebben we een behoorlijke uitbraak gehad. We hadden op een gegeven moment in de piek 26 positieve patiënten. We hebben al, dat was strategisch hoor, vanaf het begin van deze pandemie, de detox ontruimd en dat ingericht als te zijn een COVID-afdeling waar we een cohort kunnen opnemen. En we hebben in de afgelopen maand 26 patiënten gehad die positief waren. Godzijdank dat het vrij goed gaat. Ze zijn genezen verklaard, het gros hoor. We hebben nu nog, meen ik, 4 die positief zijn en nog op die geïsoleerde afdeling zijn. Helemaal aan de voorkant, bij de detox. Maar laten we hopen dat daarmee voor ons, dat we op de terugweg zijn wat onze chronische patiënten betreft. Maar inderdaad, we hebben een aantal patiënten gehad. En we zijn toch trots erop dat we conform en in overleg met de infectiologen de mensen hebben opgevangen. Het zijn onze mensen, Ja. zo zien wij dat. Ja. En dat het toch goed is gekomen met hun. Oké. Kinderarts, om te gaan richting het einde van het gesprek. We hebben vanuit de media van het buitenland vernomen dat er een zeldzame ontstekingsziekte ontstaat nadat kinderen besmet zijn geraakt met het COVID-19-virus. Wat kunt u ons daarover vertellen? Ja, dat is een ontstekingsaandoening waarbij meerdere, dus na een doorgemaakte COVID-infectie, waarbij meerdere organen beschadigd kunnen raken. Okay. Maar tot nog toe hebben wij dat niet gezien in Suriname. We hebben geen geval gehad. Er zou volgens mij op Curaçao 1 geval zijn. Maar wij samen met het team van kinderartsen in heel Suriname zijn daar heel waakzaam voor. Maar we hebben dat niet geconstateerd. Oké. Nee, dan moet ik u bedanken voor uw participatie in deze aflevering van Moment in Taki. En heel veel succes toegewenst met uw, zeg maar, diverse uitdagingen wat u heeft. En ik denk dat we binnenkort u weer mogen uitnodigen voor een, zeg maar, tweede deel van dit gesprek. Ja? Graag gedaan.